We beginnen dit uur met onze studiogast Sjoerd Keizer van Zin. Met hem praten we ook over een zwaarwekkende ontwikkeling. De toename van agressie tegen Frieske Riesleden. Van 3 brieven tot intimidatie op straten. En ja, wat betekent dit van mensen die haar inzetten willen voor de lokale democratie? En wat doet dit met het politieke klimaat in onze provincie? Maar misschien ook wel Noord-Friesland. Want daar ben je natuurlijk Riesles van Keizer. Ja, agressie. Agressie, ja, dus juist steeds meer. We alleen weer nog 6% van de bestuurders en raadsleden die het eigenlijk bedreigen waren. En dat is nou naar aanleiding van een enquête van de NOS. En dat gaat Omroep Friesland en Jem had het oppakt. Is het nou een trede. Dus haast 23%. Dat mensen bedreigen worden. En nou, dat maakt zich wel heel wat zwaar genoeg. Ja. En we proberen gewoon ons werk te doen voor de inwoners. Ja, en dat wordt net altijd waarderen. En het is vaak zo, je hoeft het net maar de eerste te wezen. Prima. Maar bedreigingen gaat wel heel veel, vind ik. Ja, dat hij zelf ook ondervonden dus. Ja, ik zelf ook ondervonden. Van een week weet ik op televisie. Maar ik zei ook al, het is eigenlijk al volle jaar begonnen. Ik ben misschien 15, 20 jaar geleden. Toen werd het nog Zwarte Piet. Het is nog Piet. Toen had het zien, had ik dat in column. En toen kregen we van tevoren bericht van de organisatie dat waarschijnlijk ben er mensen die ben wat van plan in verband met dat er eventueel een tweede AZC in Kalm komen. Dat weet toen staat. We de politie in Burger. We gingen al je dezelfde veer op is hoedje, zei ik wel eens. Ja. En maar dat een oor in weer mijn oren veer die we ervoor uithalen. Dat weet toen lekker zo. En zo'n de burgemeester Vester, later had het hele verhaal best in de sporthal. Toen waren het enkel dingen. Dus zo lang rent het al, maar het neemt meer tijd. En vooral via sociale media. Ja, dus daar leidt een hele prut om sociale media. Nee, het leidt om de mensen. Om de mensen zelf. Het leidt net om sociale media. Ze gaan een podium. Ja. Maar het leidt om de mensen, wat de mensen erop zetten. Misschien moet ze even nadenken. Ja. Hadden ze dan eigenlijk te maken bijvoorbeeld dat ze anoniem dingen erop zetten kennen? Oh nee? Ja, dat gebeurt wel. Of onder andere namen. Maar dat ben ik gewoon, die had gewoon hun eigen naam. Hè? Dat maakt het hun niks uit net. Nee. Maar ik zou dan even nadenken. Want een bedreiging, en dat is net voor het altijd een doodsbedreiging, maar een bedreiging had wel heel veel impact bij de mensen. Ja, want het gaat heel vier dan. Gaat heel vier, ja, 4ste. Want dan zit je ook net lekker in je vel. Nee, dat verneem ik dan ook wel. Alleen ik zit er wel zakelijk boven, wat ik beslissen moet. Alleen het doet je wel wat. Ja, want dan zul je dan ook wel in achterom van... Nee, dat had ik net. Dat net. Nee, dat had ik net. Zo slim is gelukkig nog net. Nee, maar er ben ik wel eens, in Noord-Friesland, als ik dus hier zit, die had een brief gekregen van, denk erom, ik weet wat in vrouw werkt. Ja. Ik weet wat in bandenschool maar dan wil je goed intimideerd. Ja, vooral altijd door, hier Nijssen, hier gezien, de band of de bandsband, altijd daar echt om gaat. Nou, dat gaat natuurlijk 4ste jaar dat. Ik ga wel eens, vreeg dan even een gesprek om. Ik ben heel iepen altijd. Ik ga naar de mensentaan en we kunnen er best even op praten. Er is helemaal niks meer. En je hoeft net maar de eerste te zijn. Dat is geen enkel punt met. Maar je kan in fatsoen en respect. Zo ben we opvoeden. Vroeger, dan kan je dan maar erom gaan, denk ik dan. Ja, maar die media, wat jij zei, dat is natuurlijk verhoren. Ja. Want er zijn er wel wat mensen die zeggen van Sjoerd. Ik mijn Sjoerd zeggen? Ja, zeker. Zeggen van Sjoerd, kunnen we even praten daarover? Ja, zeker. En dan ging ik erheen. Ja. Dan ging ik erheen. Heel iepen ben ik daarin. En dat vind ik heel prettig. Dat is eigenlijk wel de taak van volksvertegenwoordiger. Ja. Ik ging er maar gewoon heen en praten met de mensen. Maar ze moet net zo wijzen dat ze dan echt van de voornaai bedreigingen en zo. Nee, bel je me even op. Van de week heb ik al je telefoons gegeven van mensen die schrokken ervan. Naar je aanleiding van het televisiefragment. Dat weer zo bedrijven. Ja, inderdaad. Dat gebeurt. En die jou dan ik steun. En dat doet je ook wel goed. Ja, dat is weer. Dat klopt het, ja. Want ja, zo'n steun kun je ook net. Ja. Hè? En je maar een stuk, wat ik zei, ja, achterom zitten, dat doe je. Hè? Maar binnen daar wel oren iets van dat je denkt van, of dat je weet van, die zitten net zo lekker in het vel nou, dat ze denken van, dat kunnen we ons wat dat wordt net zo bord op praat. We gaan met z'n allen aanpraat binnen de riet van wat eerst. Dat krijgen we bedreigingen. Dan nemen we contact op met burgemeester Kramer en die pakt het op. Ja, en die gaat eventueel in gesprek met de reërsheid. Ja, merkbellen toen. Ik bedoel, het is prima hoe dat oppakt. En samen moet er ook bij zijn. Hij is de man van veiligheid binnen onze gemeente. Dus als er meerdere reërsleden bedrijven, dat weet ik net.
Weet ik niet, kijk ze net zien, maar weet ik niet, ze worden praten net. Nee. Beetje, maar klaar, net echt net. Maar dan kerst via Kramer, kerst uit lonen. Ja. Maar ja, want die bedreiging natuurlijk, dat had eigenlijk invloed, denk ik, op de politiek zelf. Ja, bij mensen die hek ja. Mensen zeggen, ja, dat wil ik niet. Ik heb me de 4. Nou, en dat is heel jammer. Nee, want het is al moeilijk om mensen te vinden. Om reiswerk te doen en het is best. Nou, in uw gemeente ook. Het is best en nou, dat is eigenlijk zeker een hele baan. Als het een goede baan was. Maar als ze dan dit soort dingen, als dat ja, dan beginnen mensen gewoon uit te denken. Maar we dit wel doen. Ja. Maar wat zou er voor jou nou gebeuren, maar bijvoorbeeld? Om de veiligheid eigenlijk, van zo'n racepolitiek natuurlijk te verbeteren. Ja, dat leidt me echt onder de mensen die dit zo op de media zeiden. Die moeten meer nadenken. Wat doe ik eigenlijk? Eerst nadenken. Eerst nadenken. En misschien goed trollezen ja. wat er staat. En of bel je me op. Geen in gesprek, mijn commander. Maar net alles erop smeten. En dat wordt wel heel... Ja, het wordt steeds erger. Maar echt heel erge bedrijf. Ik nog, als nou de Facebook-site van RTV en OF-jost, bij onderleiding van het artikel. Nou, als dan de reacties jost, dan denk ik nog, het is goed dat ik het onderkaart heb, want het is slim. Moet ze reageren. Ik wil mensen niet besteunen, ja. Ik bedoel, ben ik mensen die zeggen, nou, nee, dat kennen we hem door. Nee. Maar toch, als dan de reacties jost, ik schrik ervan. Echt, ik schrik er echt van. Ja, nou hadden mensen natuurlijk wel aan de keuze dan dat ze stemmen kennen, dan maar ze eigenlijk op die partij stemmen. Werd ze dan eigenlijk beheren met hun commentaar. Juist, ja, klopt. Ging het zo zeggen. Maar dat is de democratie, hè? Ja. Ja, klopt. Nee, ja. Dan kun je kiezen voor goeie wij jezelf wel binnen. Maar is dit nou politiek? Bedreiging? Helemaal niet. Ik vind dat geen politiek. Het is gewoon normaal man kwam erom gaan. Respect en fatsoen. En het had eigenlijk niks met politiek te staan. Dat de meesten erop zetten. Het is gewoon, kijk dan maar ze hun dan uitreden. Of ze zijn zelf niet tevreden. Of, ja, neem maar op. Ja, pesten, misschien kennen we dat jongens, pesterijen? Nee, dat is geen pesterij. Dat is geen pesterij. Nee, vind ik niet. Nee. De pure bedreigingen. Bedreigingen. Ja. En laatste bedreiging die jou mij mag halen. Wil je dat ook vertellen? Nou, ik ga de mail had ik wel deeld. Die ik op het fragment stier op. Maar het doe gast op straat. Ik wil je dat ze opmerkingen maken. En nou is dat misschien net echt een bedreiging. Maar je viel wel. Nou, ik woon net prettig net. Maar ik zou zeggen, het doet zeer. Het doet zeer, ja, klopt. Ja, klopt. Wat jou ook al zei van, je bent lokaal politiek, je wordt goed doen van de gemeente. Ja, klopt. En dan ben je altijd nog PM's die zeggen van, dank je de koekoek. Ja, zo. Maar geen in gesprek. Ja. Geen in gesprek, mijn kwam. Ik zit er altijd hier voor. Ja. En dus partij, ik ben een hele hier partij wat dat betreft. Dus geen in gesprek. Wat ik u praten. En nou ja, je wordt bedriegen en de meesten dus die weten echt wat er onder hand is. Ja. En dan kun je misschien ook met oplossingen komen. Ja, en sommige mensen weten echt net wat ze erop zetten. Ik ga met Samson, vroeger op het contact, hetzelfde verhaal. Die kreeg dan ook maar, zat er dan zijn mailbox hier bij al die bedreigingen. Dan gaan ze een keer die mensen opbellen. En dat bleek dus dat ze 2, 3, 4 uur nachts van alles erop zetten. Maar ze wisten van niks meer. Ze wisten van, dus ze ben dronken, of ze ben high, of weet ik wat er is. Ja. Dus dat is hetzelfde verhaal, hè? Ja, oké. Hetzelfde verhaal, maar waarom zetten ze dat erop? Ja. Ja, gewoon voor hun natuurlijk misschien een lolletje, laat zo zeggen. Ja. Maar ze gaan nooit wel mee te pakken. Het komt wel ben bij de mensen die er ben. Hè? Ja. Komt echt ben. Dus eigenlijk is jouw boodschap van, had je hem wat? Nou ja, had je hem ergens mee zitten? Ja. Loop gewoon onderbel. Ja. Maak er niks uit waar. Hè? Zin, maar ik hoor een partij eventueel. Gewoon bel je. Ja. En geen man kwam er importeren. En dan ga je misschien echt wel meer begrip van kwam er. Ja, en dan wordt het politiek speeltje wordt echt wel meier van een meisje die in de gemeente zitten. Ja, maar het is wel een beetje een sfeer van deze maatschappij op het moment. De sfeer wordt er al net beter op. En dat had ik wel te maken met wat er in de Tweede Kamer al gebeurt. Het ben geen al die goede voorbeelden net. En mensen nemen dat door. Ja. Zo werkt het. Ja, dat is weer. En ja, het Tweede Kamer is toch meer landelijk politiek. Ja. En van het is Friesland bijvoorbeeld ook onder natuurlijk. Ja. Maar ja, dan moet eigenlijk dingen regelen worden door de lokale. Ja, klopt het. Maar de landelijke politiek is natuurlijk een prutte in de media, ook op televisie. En dat wordt jongen. Nou ja, klaar. En dan nemen bepaalde mensen hoe die man kwam er omgaan. Dan vinden mensen dat misschien wel normaal. Ja. Hoe ze man kwam er omgaan. Ja, vind ik net. Nee. En daar is de lokale politiek eerder de pineut. Ja, klopt het. Ja. Heb jij nog een basje voor de luisteraar die hier naar luistert en denkt van... Nou ja, ik bedoel, op mensen kan ik me zitten, bellen me op. Als je om je mailtje, dan kom ik.
Ja. Dat doe ik altijd. Dus zo ben ik als volksvertegenwoordiger. Ja, want stel voor dat ze zeggen van... ik wil daar en daar op praten. Ja. Sjoerd, wij kunnen dan de gegevens vinden van... Op uw site, op www.sin+RL. Daar staan nu al uw gegevens. En de meeste mensen die kennen me ook belangrijk. Er zit ook wel op een site van de gemeente. En uw telefoonnummer wel. En ze kennen me wel mail. Dus alles is wel bekend. Dat is geen publiek geheim. Geen probleem. Nee. Sjoerd Keizer, dank u wel. En ik wens je toch nog een hele mooie carrière natuurlijk in de politiek. Maar minder bedreigingen. En dat je mij willen... En daar gaat het echt om, mij willen, maar ik nog... maar de politiek bezig ben, om wat eerst Friesland natuurlijk te helpen. Dank u wel. Graag gedaan.